15B. Johnny, terug! Skrap! Draai dankie Swart, stop nou! Go breed! Amerika terug! Los Swart, los terug! Shit! Kijk, daar was het voor hem! Willem! Ik ga gewoon op de rest. Shaky! Shaky! Backwards, yes! Johnny! Marcus! Fire! Hitman! 50-22.
Silly. Dan is het zo hard om die kroeg te krijgen. Well done, Johnny. Well done. Well done. Okay, take the number. Wat zijn bal, Carlos? Wat zijn bal? No! Voor die schopper. Dia.
Kom op voor die schopper! Wat nou? Boy, sorry. Dis 'n lyn staan. Okay. Raya, sien hulle, ek wil speel met die tackle rol.
Chef! Goed, bij op! Voor die skopper, Donnie, hij is voor die skopper.
Go, Ron. Johnny! Erik! Erik! Wat zie je? André!
Oké. Ja, nee. Wanneer u om de 15 al in de eerste weer bent. Nee, losslag! Ja, hij trap! Step! Step! Wat op grond nu, boys! Aiden, jij hit! Wat op zij! Mooi! Offside, Ras! Zijn! Kort op zijn!
Ja, zachte. En dan, je kon alsjeblieft nog Play six.
Hetki! Hetki!
Junior!
Ja, nie. Los, Ward, los! Yes.